Hij weer te laat. Ja, Simon. Helemaal niet. 2 minuutjes misschien. Nee, ja, 10 minuutjes, joh. We zijn op tijd te jouwen. We zien op een gegeven moment in de Kate. En dat wie nooit de fiets of steden toch, 2 waarom ongeveer. En die ik al van de 3e, 4e keer fietst. En de uitdaging weer de een beetje jou. Dus dan toch van laten we het wat uitgebreider maken, laten we er wat meer van maken. Toen hebben we dus handtekening op een morgen zetten dat we het moesten uitvoeren. Ja, en dan zit je door een vast. Goeie. Als dus ik even steppen, dan druk we aan bij het trainen. Maar het is nou een oefenstep. We hebben dat officieel niet, maar dat komt nog wel. Nou, het plan is dus om 4 van stedentochten te gaan doen in 2020. Maar als je in 4 jaar gaan we alles doen dan. Ja, en de consequentie die daar aan vast zit is dat, mochten we het net halen, gaan we net vanuit natuurlijk, maar mochten we het net halen dan krijgen we een tattoo. En wat voor tattoo? Nou, je hebt denken aan een stempel of aan een kruisje. En dan grutten we net slaggen erop. Dus dat, daar ben we op nooit denken. En maar zelf bepalen waar ze hem hebben. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. Dus toen hier ik nog de Hofstedentocht reetreden. Maar dan moet je hier nog wel een wachten voordat je kinders daar even geven naar Oostenrijk. En verder moeten we hem nog eens zien. Heb je helemaal spijt van dit plan? Nee, absoluut niet. Nou, nee. Oh. Maar nee, ik heb er spijt van. Ik denk er zelf met de spijt van. we hebben nog niks dienen, dus maar ja, misschien zodra we wat wang in, misschien krijgen we dan wel spijt. Nou, bij het oude toer je hebt natuurlijk een fietszelfstedentocht. Hebben we al een paar keer gedaan, behalve Reiner. Maar dat moet helemaal goed komen. We beginnen natuurlijk in Balzert. Eerst hebben we de Stepelstedentocht gehad, dus dat zijn wel een dreiging worden dit keer. Kaarten minder al. Mooie pakjes hebben we. Dus we beginnen er helemaal voor. En dan is dat de tweede die we moeten hebben. Maar nu zitten we hier in de Kate. Dat is toch gewoon waar het plakt dat het net het meest zoenen on tagje. Nou ja, in het kader van dat het wel belangrijk is dat we het wel helden, hebben we maar zo'n dat we in januari een van helemaal niks drinken, wat dan ik. Dat we wel op zijn minst een beetje de conditie houden om te helden. Look, if you had one shot, one opportunity. We zijn hier even naar de kuier. Want de oefening van de 5 dagen zelfstedentocht haast. Dat is de langste. Als het de makkelijkste wordt, weet ik niet. Maar het is, wat mij betreft is het wel de gezelligste. Want het gaat wat langzamer natuurlijk. Je kan eens even ergens over lullen. Maar het fietsen, maar het reetrieden is zo, dan moet je al gauw wat harder. En je kan wat oude hoeren maken horen. En dat is altijd gezellig. We gaan nog even een stukje, het is wat frisjes, maar dat weer houdt dus net. Ja, want wanneer is dit je eerste uitdaging? 28e van januari. Ja, dat is wel eens. Reetrieden. Dat komt dichtbij, ja. Ja, want we krijgen nou eerst die Wijzenzee. En dan eerst, hoe strak loopt die orenplanning? In mid-mei dan hebben we het rin. Ja, 4 dagen achter corona. 4 dagen, ja. En dan geven we oer op het fietsen. En hebben we eerst een week rust en dan geven we gelijk... Oh nee, eerst op het steppen. Eerst het steppen natuurlijk. S'nachts en dan man die zit fietsen. En dan beginnen we vreeds met het zielen. Dus dat komt even vlak achter de corona. Ja, mijn zielboord kan al wat zitten, dus dat kan weer wat bekomen. En de wind dat het werk wat goed is. Dus, nou, ik denk dat nog een beetje gebeurt. Ik heb wel eens momenten gehad dat ik dacht van misschien wie het beter was zoals ik net toen weer begon. Maar we doen het gewoon. En wat denk je hem? Red je hem top? Daar gaan we wel vanuit. Ja, absoluut.
Ik zus wel, ja. Ja, absoluut. Zeker weten, ja. En begint te luid zien ook. Hier komen wij op waarom. Ja, zie je bij waarom. Ja, dat komt goed. Wat succes man. Dank je.